Hier gaat het om. En mooi is het zeker. Het is een apart stukje natuur. Er zitten vrij zeldzame planten groeien er. Er komen heel veel bijen en hele mooie vogels komen erop aan. En in één wordt alles voorthellende zee in blazen. In 2 dagen wordt nou aan de ene kant van de dik alle begroeiing voorthellen vanwege grut onderhoud. In de winter zit er dus helemaal niks op. Begroeid kun je alles beschermen. Dus ik vind het een beetje, en de wortels van de dik beschadigd. Maar een hoop van die planten die het zijn 2-jarig of 1-jarig. En de PBM'tjes die ertussen zitten, die zullen met een hoorn ik wel even wel heel kennen. Dus ik vind het een beetje wat dreun al jaar. Maar nevens het wetterskip kan het net oors. En met het onderhoud no plak vinden. Die dik die moet skeermaken worden omdat wij daar een primaire kering lezen hebben. Die is ervoor om het hege zeewater tijdens het stormseizoen te keren. De moet onderhoud plak vinden. En onderhoud in het stormseizoen dat ken het, want dan mag je hem net hier heljen. Dat weten wij al. En daarom heljen we het er nou ook uit, dat we dat onderhoud er niet in achterom uitvoeren kunnen. Het onderhoud vindt gewoon wij maar 1 keer in het 10 jaar plak. Uit zijn dat er skeer is bij gelijksnij een storm. Maar verder blijven de planten staan. Als het net hoeft, dan komen wij er net om. Wij hebben zicht op flora en fauna dat die belangrijk is en daar willen wij ook net schade aan berokken.